Goedemiddag. Goeiedag. Wat moet dit voorstellen? Nou, moet je door? Ja. Ik vond dat zo leuk, dat tafereeltje met die kannen achter het raam. God je er nou tussenuit? Ja. Waarom? Ja. Ja. Ik hou er gewoon niet van. Klopt. Oh, Als op Gerry ook naar te draaien hier op die oprit. dat horen wij. Weet toch dat er niet stoes was? Ik denk al, wat is dit? Had je de politie al gebeld? Nee. Ja, maar is toch leuk? Dat is Ja. een creatieve geest. Ja, god. Ja, moet gaat dat? Nou ja. Gaat van de oude zo, ja. Maar heb je dat verzameld? Ja, mijn hele leven vanaf wie ik 16 word. Allemaal van de kroon. Allemaal kannen, ketels. Ketels, potten, alles. En, Dus. en waarom uitgerekend zo gaat? Ja, ik hou net van dat. Ja, van wie het. Ja, van de kitsch meubelen wat ze tegenwoordig. Sorry. Wie zei ze dat? Van dat. Het moderne spul, Ja, dat is niks voor oog. nee, helemaal niks. Dus. En je ziet ook Ja, een bloemen- en plantenmens. ja, ja. Voor en achter. Dus. Ja. Ja. Maar betekent dat dat je nog veel meer hebt als dat wat doorstiert? Ja, ja, binnen. Ja. Achter, voeten. Ja, overal. Huurt je bij jij? Ja. Wel, ja. Oh, nog wel? Ja, ja. Ja, hebben we een primeur? Zit er gedaan te komen? Oh, nee. Oh, dus je hebt dat altijd met ledenogen aan moeten zien als er weer eens een ketelke beekwom en dan doe je van, wat moeten we dan allemaal loten? Nee, zo Niet? erg is het nog niet. Oh, zo erg is het. Nee, nee. En wat is ook hobby dan? Verzamelt je ook iets? Nou, nee. Ik heb een beetje oude auto, dus dat is wel zat, hè. Oké. Dat is werk zat aan. Dat is klaar, hè. Dat is klaar. Is klaar. Ja, Zo. is klaar. dat is klaar, hè. Dus. Ja. Vrouwen alleen maar van oud. Het zijn een beetje in de Dus familie, hè. oude auto's. Ja. Ja, de zoon heeft hetzelfde. De schoondochter had het ook helemaal vol binnen met Ja. emaille en alles. En dat had ze zeker van nog gekregen. Dus het hoes van de dochter is een soort van stalling. Schoondochter, ja, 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 ja. Dochter aan. Oh, de schoondochter. Oké. Maar die vindt dat, dan neem ik aan, ook wel leuk. Ja, dat klopt. Ja, Die is nog voller. Ja. ja wij hebben op onze oude dag al een beetje, dat het toch een beetje minder wordt. Oké. Dus. Nou ja, kijk. Ja, we- luister. Hier, Ja. ik houd van groen, want mensen hier, die grafzerken wat die allemaal liggen. Het is toch net te geluiven zo gaat? Nou, dat is precies een gelijksoortige ziestroot hoe ik net insloon met mijn volgende vraag. Maar inhukkend op wat jij zegt, ja, het is inderdaad, het is treurigheid troef tegenwoordig. Ja, en dan klagen ze maar wateroverlast, dit, dat. Ja. Ja, mevrouw, je haalt me de woord uit de mond, want precies zo is het. Ja, maar het is toch ook zo. Ja. Het is, ze zijn allemaal te lui om gaan te doen, hè. Ja, maar dat is waar. Ze willen allemaal maar luxe. Ja. Ze hebben Ja. geen zin, geen tijd Ja, om in de tuin te werken, dus die wordt dichtgeklinkerd. ja, ja. De grond neemt niks meer op, het komt allemaal in het riool terecht, het riool Klopt. kan het niet aan, Hoe alles is dat strandeuver. En, Ja, we hebben de stroot onder Onder geloerd. water. Ja. Ja. En dan is heel Holland in last. Sorry? Ik zeg, één dag ik kom op film nou. Nee. En Oh, met die hey. auto uit, joh. Oh, oké. Bijzonder worden het zwaaien. Die gaf zo gas, zeg ik. Oh, Want de rij hier eigenlijk wel een beetje... als gekken zit er wel bij, hoor. maar wat ik net wil zeggen ook, nog even terugkomend op de
de kannen, Ja. het emaille, is dat tegenwoordig, het is ongelooflijk hoeveel huis dat ze overdaags huis, worden de hele dag door de gordijnen dicht zien. Ja, dat is nou wat ik hier ook bedoel. Dat is toch hoogst irritant. Maar je hebt eigenlijk ook altijd Nee. de gordijnen dicht. Nee, ik maar heb die zien geen er gewoon gordijnen. anders uit. Ik heb geen gordijnen. Nee, je hebt... Alleen boven. Oké. Ja, voor tot de bed goed te gaan, maar voor de rest. Ik heb nergens een huisgordijnen. En wie doet je dat met het stuf wat zich verzamelt? Oh, tussen er verzamelt zich niet zoveel stuf. Nee? Nee, met het ding eroverheen. En om de zoveel tijd alles afwassen, ook in de keuken. Ja, in de keuken moet ik dan iets meer, hè. Dus je hebt een plumeau. Ja, Zo'n zo'n stofding, ja. Ja. Zo'n fiedeldenk, ja. Maar in de keuken moet ik het altijd gewoon afwassen. Dus dat is iets meer werk. Maar ja, de winterdagen, hè. Ja. Ja, ik werd ervoor betaald om nieuwsgierig te zien, hè. Maar ziet je er geweest? Oh nee, nee. Niet? Oh, Je hebt hem cadeau gekregen. oké. Ik ben er niet Je geweest. zit niet in Nieuw-Zeeland Nee, geweest? nee. Oké. Ziet je geen vakantiegangers? Vroeger wel, nou niet meer. Nee? Nee. Nee, dan was het nog gemoedelijk. Overal met de auto heen. Nou, ze- Nadenken. Als ze wegging. Bij de tolwegen. Spaans geld, Belgisch geld, Oh ja. Frans geld. Wegjes opschrijven en hoe heet het? We worden altijd de kaartlezer van Ik, Oxford. ik. Alles op het dashboard geplakt en de man reed. En wie ging dat dan? Tussen, wordt je een geoliede machine of wordt er wel eens ruzie over? we zien nooit, nee. Nee, nee. Ja? Ging alles wel gewoon. Oké. Ja. Dus je hebt vertrouwen in de kaartlezer? Ja. Oké. Het was niet de kaart, het was al opgeschreven op een blad. Dus, En als dan de vakantiebestemming niet Nieuw-Zeeland was, waar ging je dan hier naartoe? Nou, we gingen gewoon, we boekten een goedkoop hotelletje. En dan overal naartoe met de auto. 's Morgens ontbijten en weg. We zijn ook in strandliggers. Oké. Dus, Spanje? Dit was Spanje, ja. Maar je ziet... Hallo! Maar je ziet... Maar geen strandliggers. nee. Nee, Dus joh, waar nee. ging je dan heen Nee. in Spanje bijvoorbeeld? Waar zijn we geweest al? Het tussen de Markalel, ja. Oh, ja, noem oh. maar op. Die kant daar. Dus je Altijd ging wel naar de badplaatsen, maar je ging niet naar... Naar het strand. Oké. Nee, nee. Nee, Binnenland, hè. binnenland allemaal in. Dus een hotel 's morgens eten en dan naar binnenland en Oh, dan oké. overal wat bezichtigen, hè. Maar zit je dan wel een liefhebber van de zee? Ja, ik vind zee wel mooi. Ja, we liepen ook wel over het strand, daar ging het niet om. Maar niet dat je daar de hele dag op vakantie gaat en plat gaat liggen. Ja. Wat de meeste lui doen. Ja, ja. Die Noord-Calelja en Tossa de Margon. Ja. Dus je ging dan je ging kerkjes in. Dan Ja, ook. ja. Ja, karretjes. Maar niet voor te bidden, maar met de Ja. Of een museum. En dan vond ze nog een schat langs de weg. Wat lui op een weg gegooid en dat nam ik dan met. Ja, en dat noem je dan net. Ja, en dat... Dat is niet allemaal van Spanje dan, hè. nou, staat er boven of onder iets waarvan je zegt van, er zit nog een leuk verhaal aan vast? En ja, ik heb nog... Oh nee, die heb ik niet meer. Ik had eens een spiegel van Spanje meegenomen van op het stort. Oké. Dus die is er niet meer. Dat, Dat is maar ja, allemaal zo wat ziet het om voor- en maken, hè. achterhoed bij ons. Nou ja, wat ik er van heel goed van Ja. kan zien, Ja. is dat je achter ook nog een tuin hebt waar wel wat werk in zit. Nou, Ja, het voor valt haar, wel hè. mee. Over haar. Ja, voor mij niet. Oh. Nee, ik ben Oh daar nee, gewoon- want er is blieft niks krijg meer alles. over. Ik trek alles uit. Oh. Zo ben ik begonnen en dan hoef ik ook niet meer in de tuin te werken. Snap je? Oh zo. Oh. Nee, maar zij doet dat. Het was een tactiek. Ja. Hield je dat? Ik maakt het niks uit. Ik ben geer in de tuin. Maar Geer boeten. heeft er wel beno. Wat duurt er dan? Nee, we waren even iets aan het proberen. Proberen. Met een aluminium... Wat wordt gaan proberen? Daar ligt de afvoer.
Ja. Van boven van het dak en onder van de riolering. En daar zitten 2 van die pijpen. Ja. Maar als je nou een flinke hoosbui krijgt, Ja. dan komt het water in de kelder kan naar boven komen. Oeh. Dan kan ik die stoppen eraf draaien en ben ik even kijken of ze los zaten. Als ze dus goed hard gaat regenen en het water begint te borrelen in de kelder, daar hebben ze hier meerdere mensen last van. Dan haal ik die stoppen eraf. Hè. Oké. En dan komt het daar naar boven en dan heb ik het niet in de kelder. Oké, dan heb je geen water meer in de kelder Ja. en de buren wat meer. Nee, onze dat is buren ook die stof niet. van de We hebben buren. Samen. Nee. Ja. Nou, hebben we toch, het veelt toch wel mee, of niet? Ja, je wilt zo achter nog kijken of zo.